Dames en heren, binnenkort vieren wij ons tweede lustrum. Wij zijn al 10 jaar bezig met promotie en geven een extra duwtje aan dansers, zangers en muzikus. Puerto Latino wordt mede mogelijk gemaakt door alle vrijwilligers en wordt niet alleen uitgezonden in Nederland, maar ook op Aruba en op de Antilles. Ondernemers, promoveer uw bedrijf bij ons. Wij garanderen u een verhoging van uw verkoop. U kunt ons bellen of schrijven, want wij hebben een prachtdeal voor u.